We zijn nu in Valkenburg. Dat komt altijd aan de wagen hangen. Nee. Theo? En dan gaan we zo meteen richting het Mac. En dan? Hoe? Als jullie tips hebben voor betere kleding, dan hoor ik het graag via tips van dit moment. Theo Boven. Vandaag is de dag dat ik helaas tot ziens aan jullie alle kijkers mogen zeggen. Maar de vlog zullen niet stoppen, want de gouverneur zal lekker verder gaan. En je ziet de gouverneur bijna altijd met een stropdas. Ja, dat is ook niet, dat hoort bij het werk, werkkleding. Dus dat hoeft nooit voor de kast te staan waar ik 's ochtends aan doe. Het is gewoon een van de 5 pakken en dat is een keer wisselen. Als jullie tips hebben voor betere kleding, dan hoor ik het graag via tips van dit moment. We zijn nu in Valkenburg, waar prinses Margriet en de heer Volhoven het paviljoen die je hier achter kunt zien officieel gaan openen. Alle mensen van de pers staan hier te wachten, inclusief mezelf. Die gaat er nu op. En wij gebruiken hem eigenlijk alleen bij Prinsjesdag. En ik gebruik hem eigenlijk ook bij alles wat met militairen en veteranen en zo te maken heeft. Dat komt altijd aan de wagen hangen. Nee, dat komt toe zijn. Ik heb namelijk met een brief gewerkt. Ja. Moet die gemaakt worden. Oké. Bij dit ongeveer heb ik gezeten. Nee, dat waren het 17e panzerinfanterie. Die hebben in Indië gezeten. Ja. Ja, we zijn hier bij het DIVOSA-congres, congres van directeuren sociale diensten. Vandaag heb ik ook een inhoudelijke bijdrage over het sociaal domein. Ik word even zenuwachtig, want het is een grote zaal, hier 450 mensen denk ik. En die verwachten wel weer een mooie toespraak van de gouverneur. Die snor, iedereen heeft zo'n fidget gekregen toen ze binnenkwamen. Dat is voor mensen die wat zenuwachtig zijn om dan wel bezig te blijven. Dat schijnt ook iets tegen ADHD te zijn. Snorhagers, en die weten dat die hebben dat allemaal niet nodig. Die gemiddelde snorhager doet 761 keer per dag zo. Dat is minstens zo rustgevend. Yo, zoals jullie allemaal weten, aan alle mooie dingen komt er een eind. Want vandaag is de dag dat ik helaas tot ziens aan jullie alle kijkers mogen zeggen. Hey, dag Erwin. Hoi, dag. Je hebt mij veel tips gegeven, Erwin. Als jullie ook tips voor mij hebben of adviezen van wat hij moet doen, wat Limburg moet doen, dan zou ik zeggen, ga naar Tips voor Theo op Facebook of andere social media en laat het me weten. Dankjewel Erwin en ik hoop dat de volgende vlogs net zo goed zijn als de vlogs die ongetwijfeld door jou gekomen zijn. Dat zal zeker. Hoi.